Het ziet er heel sinister uit. De figuur. Zou je er dan wel vrolijke mensen horen? Wat denk je tegen jou? Ik denk het wel. Ik denk het wel. Heel opgewekte. Opgewekte mensen die wel iets hebben met mystiek, misschien Met de dood. met de dood. Die iets opgewekt hebben met de dood. Oké. Al dus de optimist tot in de kist. Jo Smeets. Ja, daar moet een verhaal aan vastzitten. Dat kan bijna niet anders. Zie je, er geen beweging. Hoeveel auto's zou je hier normaal staan dan? Oh! Een goedemorgen. Hoi. Net wakker. Ze net op bed, ja. Hoe net? Nu net. Ja. Oh, dus we zien eigenlijk de wekker. Ja, ze is van nummer, ja. Oh, Ja, ben net afval. oké. Heeft ze wat ze weer zien nu? Ja, helemaal, ja. Heeft ze enig idee waarom wij bij dich aangebeld hebben? Nee. Nee? De mysterieuze figuur in een... Ah. Ik doe even geen alles aan, het is goed. Ja, duurt dat lang? Nee, een paar minuutjes. Een paar minuutjes. Oké. Wat ga je er dan aan doen? Een smoking of zo? Hij was gekleed. Of zal er ook zo'n kostuum aan gaan trekken? Dat is jullie wel. Ik ben eigenlijk benieuwd. Is dat niet een figuur was ze even op marktplaats of zo wegpluks? Lemke erbij. Het ziet eruit alsof het nog een beetje under construction is, of zou je dat de viever zien? Dat zal de viever wel zien. Maar hij ziet gaan fluiten, hè? Zaterdagmorgen in Azerooi. Het is 10:30. We kunnen ook hier tegenover misschien eerst even aanbellen. Bij de carnavals. Er wordt gezwaaid. Ja, gewonnen achter de deur. Een hond verstopt. Kijk! Ja. Ja, stukken beter. Du was naar dat beeldje kijken. Wat is het? Du was naar dat beeldje kijken, zeker? Nou ja, ga je dich dan wat aan de vuur doen? Oei. Ja, we kregen hem wel wakker. Het einde van de opname is zo fris als een hoentje. Goedemorgen! Zit geen wel wakker? Achterom lopen. Wieso? Ja, wekkelijk al. Ja, ik kom eraan. Nog even, dan steekt gaan ze deur op heen. Zo. Zo, Hoi. hoi. Ik ben Bas en met wie heb ik het genoegen? Tom Gerards. Tom Gerards. Tom. Ja. Zullen we dan even? Ja, dat is niet goed. Ja, want daar zal ze vast wel meer opmerkingen over gehad hebben. Ja, ja, zeker, weet je. Ja, klopt. En tot nu toe weet Jo Smeets gelijk.
Hè, want Joost Smeets zei van, hij woonde vast en zeker leuke mensen. Dat klopt. De best voor ons op bed gekomen. Ja, helemaal. Daar had je ook kunnen zeggen van, ik huur de bel, maar ik blijf lekker liggen. Nee, dat doe ik niet. En Klopt. vervolgens heeft ze zich aangedaan. Ja. Hè? Steed er netjes op, een goeie man. Het is net dat je onderbroek zit lopen. Maar vertel. Terwijl we erop afkomen. Ja. Een beetje een mysterieus figuur, of niet? Absoluut. Sterker nog, weer hier langs. En we zogen dat. Ik pas toen ik erop geattendeerd word. Maar ja, dat zet ze toch niet zomaar. Er moet een verhaal aan vastzitten. Ja, het verhaal is niet zo heel spannend. Ik was een keer onderweg met mijn werk. Ja. En toen kwam hij in de buurt van de Horst niet ken. En dan zag ik hem neven de weg staan. Aan een of andere tuinerskas. Ik dacht, hé, dat is een leuk ding, dat wil ik wel hebben. En dan heb ik via het telefoonnummer opgezocht. En gebeld. En dan zei dat meisje wat aan de telefoon was, joh, die mag ik. Ik dacht, oh, dan ben je daarheen gegaan en dan heb ik het direct metgenomen. In Horst. In Horst ergens, ja. 7 Horst. En daar is dus een meetje en die maakt dat soort figuren. Ja, die heeft dat gemaakt, sorry. En hoe lang stiert er nou? Hij staat nu al vanaf vorig jaar al. Ja. Het lemke duidt het. Ja, lampje, dat gaat 's nachts aan, automatisch. En een spotje ook, maar dan moet je nog wegwerken, de gewonnen. Toen is een spotje onder. En dan werd 's nachts dat verlicht. Toen een half 1 en dan het goed. Wat zijn de reacties tot nu toe van mensen? Ja, wat is dat dan? Wat is dat voor een figuur? En wie komt ze daar aan? En, oh, ik vond het een leuk figuur. Een mystery man of een noem ze zich het. Nou ja, collega Joost Smeets noemde het al de dood. Nee, zo erg is het ook wel niet. Nee, niet een dood. Nee. Gewoon een beetje een mythisch figuur of noem ze dat. Kijk, dat, ja. Ja. Maar heeft zich dan iets met Vroeger heb ik een dikke spooktocht georganiseerd. kijk, Maar dat is alweer een hele tijd geleden. Dus. was dat dan bij Jong Nederland of zo? Ja, Jong Nederland, ja, en scoutings en dergelijke. Ja. Geweldig. Ja. En met hoeveel woont je? Met mijn vriendin alleen. Oké, met z'n tweeën. Ja. Zijn er geen kinderen uit de dorp die er bang voor zijn of zo? Nee, niet dat ik weet. Nee. Nee, daar hoeft ze niet bang voor te zijn. Nou ja, ik kan me voorstellen dat het voor kleine kindjes toch best Nee. Ik vind het wel net. Nee. nee, zeker niet als het vol erbij vertelt. Nee, maar dat weten ze nog niet. Nee. Ja, ik woon hier ook pas een klein jaar. Vanaf juli. Dus, Oh, dus de best niet... ik ben wel een aasroos. Ja, een ganse echte aasroos. Oké. Ja. Maar dit is geen neehoes, dat stond er al. Dat stond er al, ja, klopt. En is het moeilijk om een azenrooi wat te vinden? Maar het gaat vlot, ja. Het gaat echt vlot. Ja, er zit tegen remung aan. Ja, het gaat heel vlot. Je moet snel zijn, dan anders is het weg. Ja, klopt. En voordat ze hier kwam wonen met die vriendin, zoet ze toen ook in de dorp of zoet ze ergens Ja, anders? hier aan de rand van een spik. Maar mijn eigen huis ligt daar, de boerderie daarachter. Oh, Dus ik kijk hier zo over een veldje tegen de boerderie aan. daar wonen Papa en mama. pap en mam. En hebben die altijd geboerd? Ja, dit hele veldje. Ja, Dus die best op een boerderij opgegroeid? ja klopt. Oké. En deed zich dan vroeger al Ja, zeer spannende verhalen lezen? of zo? Nee, toch niet. Nee. Ze waren op de boerderie door ze waren begonnen. Met spooktocht en dergelijke. Ja. Oké. Is het een leuk dorp? Ja. Zeker weten. Ja, heel leuk. En nou alles op zijn reet leden ook? Ja, alles leuk. Alles moet liggen op zijn Ja. reden. Alles ligt stil. Ja, alles hebben gewoon een leuk dorpje. Ja. En wat doe ze voor werk? Ik doe een landbouwbanden service. Verkoop en monteren. Oké, dus als er een kapotte band op een tractor is, Ja, dan zo'n kunnen ze grote- dik bellen? Ja, zo'n grote bandje en dan werd gebeld en dan gooi je het tegen. Nou lukt het mij nog wel om een fietsband te Ja, verwisselen. maar daar hebben ze de apparatuur voor en ja, dat geeft wel. Dat is geen zwaar werk. Soms wel, maar het meeste gaat vrij makkelijk. Daar krijg je bepaalde handigheden en dan gaat het goed. Is dat dan ook iets wat ze misschien nog van vroeger Ja, is van, mij? van vroeger goed, ja.
Dus ik zo zag als klein manneke al met papa op een tractor. Ja, zeker, zeker weten. Ja. Ja. En uiteindelijk is dat in werk geworden. Ja, klopt. Ja. Voor die boerderie overnemen, dat ging toen niet zo goed. Ja, dat was gewoon te duur eigenlijk. En toen ben ik dit werk gaan doen. Landbouwbanden gaan doen. Landbouwbanden. Ja. En dat is een eenmansbedrijf, Nee. maar het is wel dienbedrijf. Nee, oh nee. Ook nee, niet? Nee, je bent bij Euromassa. Ja. Oké. Ja. Tractorbanden, Ja. maar ook nog groter. Ja, tractor, laadschuppen, kranen, dat spul. Maar dan zal ze ongetwijfeld ook wel eens op plekken terechtkomen waar het ontoegankelijk is. Ja, dat is het schone ervan. Hè. Dat is extreem. Het extreme opzoeken. Ja. Du wist niet, de gisteren wist niet wie en wat. En dan moest ik op de plekken een beetje improviseren. Wat kon ik hier doen? Wie kreeg het verdig? Dus er is ook met een voertuig onderweg. Ja, Meestal ja. was ze wel op Ja. veel plekken mee kan komen. Ja, met een vrachtwagen. Ja. Dus daar zit alles in. En dan, Avonturier, toch ja, wel. ja, eigenlijk maar. Ja. Uitzicht dat ook nog in bepaalde avontuurlijke hobby's? Nee, eigenlijk heb ik verder geen. Nee. Ik heb geen hobby's. Tot slot. Is het nou een hee of een zee? Ja, dat is een goeie. Maak er maar een her van. Hè. Toch? Ja, ik denk het wel. Een her. Oké. Ja. En de sterke hitte ook echt nodig? Dat heb ik toevallig gevonden. Dat heb ik er gewoon tegenaan gezet. Krijg je ook nog een naam? Nee, ik wilde wel eerst een zees aanmaken. Een zees. Ja, kijk, dan gaan we toch. En dat doe ze wil eens mijn net van het vriendin- is mijn- niet. Mijn vriendin wil dat niet. Die zees. Het was een beetje te. Ja, Ik heb er ja. maar een stek aan gezet. Nee, maar doe eens net ook heel kordaat gezegd van het is absoluut niet te doen het. Nee. Dus als er een zeisbeetje zetten, Dan dan had ik is wel dat te foute doen. boel dan. Hè? Ja, nee, goed. Ja. Oké. Nou, tot zover het mysterie van Azenrooy.